Vernielings, rotzooi en oerlest. In de Westerreen en orenplakken in de regio rent het haast de spuigat uit, zo kun je wel stellen. Maar ook bedreigingen met wapens en drugs- en alcoholgebruik is onder bepaalde groepen jongeren gewoon onder het worden. Aron weekend kwam het op een night aan een incident waarbij het een jongere verwoenen rekken. De mem van het slachtoffer, die werkt in het ziekenhuis, docht haar verhaal. Het is zinloos geweld. Dit hier heel oorzaak in. En vanuit mijn professionele werk zorg ik het ook. Ik bedoel, je ziet dat meerdere malen voorbij komen. Er is iemand die had het ook meld iets jongen had een volwassen. Het gaat om een grote groep jeugd bij elkaar. We moeten net met elkaar eens wezen, maar dat lossen we op met woorden. Maar net maar geweld. Geweld op deze manier, dat gaat 4 te 4. Dit gaat om een incident, maar het is een volle grote probleem wat al jaren speelt. De politie is al jaren dwaande om het onder controle te houden, maar je kan intussen wel spreken van een wetterbed-effect. Het is kennelijk iets van deze tijd, want we hebben in uw team van Surhuisterveen tot zeg maar Holwert en verder daar, hebben we oer op plakken wat klagen wordt over oerlast veroorzaakt door jeugdgroepen. Voor de politie is het capaciteitsprobleem waar zij met kampen frustrerend, want zij willen er alles wel ontwaan, maar met 2 auto's in de hele regio is dat zo nou nog niet behelpen. Voor de gemeente is het probleem duidelijk, alleen nog de vraag is en bloot, waar begin je met dit soort van zaken? Ik schrik er nou net meer van. Maar wat ik wil de ouderen van jou hier Murkenherslang hier ben, het wordt wel erger. En met name het drugs- en drankgebruik, daar speelt ik een grotere rol. En vooral die combinatie van die 2, doordat die jonge mensen dingen doen, waar ze later zelf niks meer van weten. Dus, maar in het hele verhaal, wie is de grootste speel in het gebeuren, de belangrijkste factor, dat zijn de ouders. Ouders weten vaak net wat hun bijna jongens uithingen. Daarom roept een groepje ouders nou ook op om uit en om te zien naar je eigen baan. Wij moeten al een veilige omjouwing voor onze baan creëren. En die vrijheid vernemen onze baan niet meer. Ik bedoel, ik ga een paar uur maar de baan zitten, juist van alles. Ik ga me erover verbaasd wat ze dan al vertellen in 3 uur tijd. En dat is echt heel ernstig. En die baan, wij zijn eigenlijk heel erg bang. Het baldadigheid, dat ben je wel voorbij. Maar het wordt steeds erger. Maar het heeft ik te maken zien met drugs, drank, wapens, zo wie ik al. En dat in combinatie. En we kunnen het opjutten, die in de jeugdgroep zien naar de oren. En er zijn altijd mensen die vinden het wel stoer om te zeggen, nou dat zal ik wel even. Ja, en dan gebeurt het ding met mijn letter spiet van het. Veiligheid waarborgen is altijd een belangrijk punt voor de politie. Daarom is de tijd van waskorgen wel voorbij als het gaat om drugs. We gaan op een gegeven moment zijn de laatste tijd, wij pakken de jeugd, want daar hield het cadeaubeleid net voor, die jongeren. Die laten we de komende tijd gewoon wij binnenheljen en die krijgen precies verbaal. Om daarmee ook de ouders binnen te heljen en te zeggen van hé, je jeugd, weet wat ze mee bezig binnen en dit pikken we net meer. Wij moeten op een gegeven moment dus jeugd zodanig in een bepaalde richting krijgen dat ze geen behoefte meer hebben aan drugs, aan alcohol. Ja, en dat is hier even een beetje een leertraject, laat ik het zo maar zeggen. Dat leertraject stiepte de burgemeester van Herten en wat de vernieling zo belangrijk had Agricola ook een duidelijke mening. Dat zaken vernielen, dan vind ik dan jij de rekening dat ik in te gaan.